Aan de voorkant zei ze, het is ontzettend raffineren wat die lui doen. Ze lopen er echt uren vooruit om mensen te uitzoeken om hun bankpas of geld al handig te maken. Bankhelpdeskfraude wie de eerste man van dit hier het onderwerp wat een soort onbarkaan bij de politie in Noordoost-Friesland. Normaal binnen het een peerzaken in de mannen. In Bigeliks februari gaat het maar liefst om 4 zaken. Dat binnen de Neffers digitaal weekagent Femme Haakma echt een heel soort. En het gemak waar mij altijd uiteindelijk gebeurt. In de meeste gevallen is het een 1500 tot 3000 euro wat on het door ophellen wordt. Of in elk geval met de bankpassen. Maar met de telefonische bankfraudes, dan rent het echt op naar de bedragen van 30.000, 40.000 euro wat buitenmaken wordt. Dat binnen bedragen werd je koud van worden. Daarom ook een oproep van de politie om de mierskip. Vooral wees net beskammen als het gebeurd is. Praten roeien, doe er altijd ongiften van. Want voor ons zijn al die ongiftes, overal zit wel een puzzelstukje in waar we wat mee kennen. Hier een keer wordt een kentekension of een keer een signalement. Al die stukjes moeten wij bij elkaar brengen om de verdachten erbij te brengen. Op het moment dat er iemand de door staat die überhaupt naar waardevolle gewot vraagt of naar yield, gooi de deur dicht en bel je vandaag 112. Ook ondernemers die het verdachte onkeer sjoggen worden vregen om dat te melden. De slachtoffers van deze vorm van fraude hebben alle leeftijden. Ja, dat is heel gevarieerd, zeker bij de telefonische fraudes. Dan is het heel verschillend. En bij echt het ophalen van de pas naar het door, dan zien we dat vooral mensen 64 plus, dat de hoofdmoot is die het toekomt. En we zien eigenlijk wel, het is vaak mensen die nog in het oude telefoonboek stonden, met een adres. Ja, dat maakt het meestal al kwetsbaarder. Doch zat de politie op het heden grip op deze fraudevorm. Maar trok het rappen melden van dingen die gebeuren. We onlangs in Dokkum, nadat het gebeurd wie besefte onjuist van het klopt net, het doogt net. Dus 112 bellen. Daar konden we toen direct op acteren. Binnen in de buurt. Toen konden we vandaag diezelfde jongens de eerste verdachten aanhouden. Ja, dat is dan hartstikke mooi. En uit het vervolgonderzoek is een tweede verdachte aanhouden. En daarna zien we eigenlijk dat de cijfers dalen. En op het moment is het even helemaal gebeurd met de helpdeskfraude hier in de buurt. Dus we zien heel zo dat op het moment dat er een paar verdachten gepakt worden in een onderzoek, dan kunnen we een heleboel zaken ontkoppelen.